moet zeggen, ik vind het een hele gezellige onderin en een echte bonte steur. Juist, het is get anders dan normaal, maar het is wel super gezellig weer. Opens. Opens. Dan even. Ja, nee, komen ze langzamerhand in beeld. De Ultras Maastricht. Ach ja. De voetbalvrienden van MVV, die zorgen voor de sfeer in het stadion. En ze doen dat met veel verf. Ik zichzelf ook wel MVV. Jawel, ik kan af en toe niet heel dik, maar ik kan af en toe wel eens loeren. En ja, het is een leuk initiatief dat ook ieder jaar nu de Prins daar de aftrap deed bij MVV. En dan dat eventjes te gast is of bij de wedstrijd of op een andere manier. Heel leuk. En ik vind het chic wat die jongens allemaal doen. Aan de club leven ook. Ze goeien met de toiletrollen, wie ze dat ook iedere wedstrijd doen. Club leefde, als het maar binnen de schuim bleef, hè? Dat bedoel ik, hè? Absoluut. Een echte voetbalsfeer. De Waanzig in Milaan. Ik heb maar zus gehoord. En het vuurwerk is goed en ze lopen langzaam door. Ze lopen weer langzaam door met die prachtige groene vlag.